Welkom bij Kees aan de Kook. Super leuk dat jullie kijken naar weer een nieuwe receptvideo. Het is maandag, 3 uur, de hoogste tijd. Vandaag gaan we pasta pesto maken met gepoefde tomaat en parmezaan. En wat we voor nodig hebben, dat ga ik jullie nu vertellen. Uiteraard pasta. Ik heb spaghetti, 100 gram van Di Checco, dat vind ik een goed merk. Wat hebben we nodig? 5 stuks cherry tomaatjes. Olijfolie, zeezout, 40 gram parmezaanse kaas, 80 gram groene pesto, die vind je in een eerder vlog, namelijk vlog 31, dus kijk daar even hoe je die moet maken. De link staat in de beschrijving. En dat was het. Zo, dan gaan we beginnen met maken. Wat gaan we doen? We gaan de cherry tomaatjes op een ovenplaatje leggen. Een klein beetje olijfolie en zeezout overheen. Dan heb ik de oven overvoorwarmd op 220 graden. Dan gaan we ze 4 minuutjes poffen. Nou, dan gaan we spaghetti koken. Voor deze spaghetti, de water staat al op. Voor deze spaghetti is het 10 minuten koken. Dan is die al dente, dat vind ik zelf lekker. Als spaghetti gekookt is, dan zijn de tomaatjes ook klaar. Dan gieten we spaghetti af, we bewaren het kookvocht. En daarna gaan we het aanmaken met de pesto. Misschien een klein beetje kookvocht, maar gaan we zo meteen bekijken. En als laatste gaan we mooi de cherry tomaatjes erop doen en een parmezaanse kaas. Dan heeft de pasta ook 10 minuten gekookt. En dan giet ik die even af boven een pan, hè? Want zoals ik gezegd had, binnen het kookvocht even bewaren. Uitlaten lekker. Dan gaat de spaghetti terug in de pan. Kijk, en dan zie je dus dat het een beetje droog is. Hè? Dan gaan we dus een klein beetje kookvocht erdoor doen. Zo, dan doen we mooie tomaatjes erop. Zo is alles nog lekker warm. En dan als laatste de parmezaan. Doe dat lekker naar smaak, hè. Ik had hier 40 gram, maar dat is een beetje te veel. Dus dan moet je ook gewoon lekker een beetje naar eigen smaak doen. En dan is je pasta pesto met gepofte tomaat en parmezaan klaar. En dan zou ik zeggen, spullen maar. Zo, dit was het weer voor deze maandag. Super bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Geef een duimpje omhoog. Vergeet zeker niet te abonneren. En we zien elkaar aanstaande vrijdag weer. 3 uur sharp met een nieuwe video. Ik zeg, maak er een mooie week van. En we zien elkaar vrijdag weer. Bedankt voor het kijken. Tot een nieuwe Kees aan de Kook. Doei doei.